Het is vandaag geen baarddag. Voor baarddragers misschien een leuke gelegenheid de baard er eens een keer af te halen. En dat doen wij bij... Wij zijn House of Brothers, we zitten in Wiegen. We zijn barbershop, we zijn nu met drie broers. En we hebben nog een paar andere jongens rondlopen. Het gaat wel lekker hier. Zeker, wij kunnen daarin echt niet klagen. Alleen ja, het is even druk momenteel. Maar wat is nou mooier? Wel of geen baard? Eerlijk, dat is een persoonlijke voorkeur. Verschilt per persoon wat van baard iemand heeft, wat hij met de baard te doen en echt de groei van zijn eigen baard. En bij mij? Bij jou zou ik zeggen, doe me gewoon baard, man. Een baard moet je goed bijhouden, niet alleen voor het uiterlijk, maar ook voor de hygiëne. Ja, dat is echt puur de onderhoud. Kijk, het is hetzelfde als je haren wassen. Je doet gewoon wassen, je doet verzorging, product erin. Het is eigenlijk meer dat. Ze zeggen wel eens dat in de baard meer bacteriën dan op een wc-pot zitten. Klopt dat? Ja, dat verschilt per persoon, man. Zoals zij zegt, de onderhoud. Doe vaak je baard wassen en alles. Je kan hem niet wassen of je was hem iedere dag. Ja, een baard hebben en geven, dat is echt een persoonlijk ding, merk ik al. Ja, dat verschilt heel erg per persoon. Zoals een model van sommige mensen die willen een heel vierkant model, sommigen willen heel rond. Het is uiteindelijk wel gewoon echt je gezicht. Dat is het eerste wat iemand gaat zien. Scheren moet je leren. Lloyd geeft een paar tips. Als je gaat scheren, gebruik gewoon goede producten. Aftershave, scheerschuim, scherp mesje. Dat is eigenlijk, als je echt wat gaat scheren, het belangrijkste. Of naar een barbier. Dat raad ik ook zeker aan, maar moet ik ook zeggen, het is een luxe behandeling. Weet je, je ligt in een stoel, het is gewoon lekker ontspannen. Waarom eigenlijk zo'n luxe behandeling? Want ja, je hebt drie keer wat op mijn gezicht gesmeerd en een warme handdoek allemaal. Waarom hoort dat erbij? Ja, de eerste keer dan ga je met de haarrichting mee. Dan zie je eigenlijk redelijk kort. De tweede keer ga je tegen de haarrichting in. En de warme handdoek is zelfs daarmee de pori open. Uiteindelijk heb je een koude handdoek gedaan, daar sluit je de pori weer mee. En de aftershave is echt puur het ontsmetten en alle behandelingen daarna.